Yo, beste kijkers, daar was ik weer. Nou, even weer wat inhalen hier voor de vlog, omdat ik een paar weken niet meer online ben geweest. Nou, hier zijn we dan weer. Vergeet niet te abonneren en laat ook even een duimpje achter. En reageer ook even onder in de comments, hè. Mooi. Petra, wat? Je zei dat ik me eventjes meer over moest vertellen. Dan doe ik dat even. Mooi, ik ben dus Pieter, 21 jaar. Mijn hobby's zijn muziek luisteren, fietsen en chillen met vrienden. En ja, ik hou graag van drankjes aan testen, dus daarom deze vlogs allemaal. En ik heb een verzameling in blikken en zo, dus ja, daarom ook eigenlijk. Nou. Petra, wat? Ik hoop dat het al een beetje meer informatie is. Mooi. Vandaag hebben we een gasseuze. Dat was aangevraagd door Zwagbits, heet diegene op YouTube. Even kijken. Alle soorten gasseuze. Nou, hier heb ik alvast de blauwe. De blauwe heb ik hier. Mooi. Even kijken. Nou, Zwagbits. Kijk maar gezellig mee en geniet van dit filmpje. Nou, we hebben vandaag raak gazeuze. Cool Blue. Deze had ik toevallig in de koelkast, zag ik sinds een paar dagen. Deze leek me eerst wel even lekker. En ook lekker cool, omdat er Cool Blue op staat. Dus die leek me heel erg fris, lekker fris voor met dit weer. Mooi. Zoals gezegd, doen jullie voedingswaarde even opnoemen weer? Mooi. Voedingswaarde per 100 ml. Dit is, even kijken, 0,75 liter. Even kijken of jullie het kunnen zien. 0,75. Zie je dat? Nou, goed. Voedingswaarde. Energie. 41 kJ. 9,0 calorieën. Vetten 0 gram. Waarvan verzadigd vetzuren. 0 gram koolhydraten. 2,5 gram. Waarvan suikers 2,3 gram. Eiwitten 0 gram, zout 0 gram. Mooi, dat was het dan maar weer. Even kijken, nou. Raak gazeuze. Laten we dan nu maar eens eventjes de kleur zoals jullie zien. Zie, ik hou een beetje over de kop, want het is net achter het etiket. Het is blauw, hè? Nou, laten we eens kijken. Mooi. Zoals jullie zien, het is helemaal smurfblauw. Zo heb ik mijn blauwe trui voor weggehaald. Ik heb ook een blauwe trui aan. Dus zet ik nou weer op die camera? Even kijken. Zo blauw als jullie zien. Prik zit erin natuurlijk. Even kijken. Zo even draaien, net als een soepel wijntje. Mooi. Het ruikt heel erg naar een soort van snoepachtig snoep. Ja, ik weet niet welk drankje het nou ook was. Nou, zo'n heel ouderwets drankje vroeger ruikt het. Goh, ik weet niet meer hoe dat heette. Nou, voor mijn ijsje was dat. Nou, laten we proeven. Het is een beetje zoet. Het proeft fris. Heel erg fris. Beetje bessenachtig of zoiets. Nee hoor, nee. Een beetje, ja, ik weet niet.
In ieder geval een heel fris soort van mentelachtig iets. Ook wel een beetje. Proef ik hele vette. Ik kan het niet precies omschrijven. Maar dat. Het is wel lekker in ieder geval. Ik raad het jullie aan. Juist hem, een beetje fruit inderdaad. Klopt. Nou ja, het is best te drinken. Ja, het is mijn drinken. Heel erg cool. Cool smaak, lekker cool verfrissendachtig. Mooi. Ik geef dit een dikke 10 plus weer. Dit was lekker. Mooi. Een 10 plus omdat het lekker koel, beetje zoet, koel, lekker verfrissend was. Mooi. Daarom krijgt het een dikke 10 plus van me. Vonden jullie het filmpje leuk? Laat ook even een reactie achteronder in de comments. En vergeet niet te abonneren en laat ook even een duimpje achter, hè. Nou, later.